Goedendag, welkom bij de online kruidenwandeling van het IVN. Ik ben Annette van der Tweel en ik ben kruidengeneeskundige en we gaan je vertellen over de kruiden die in het streekbos groeien. En ik ben Andrea Bleker en ik ben ook kruidengeneeskundige en ik wandel mee. Hier zit ik bij de smalle weegbree, ook de grote weegbree is er trouwens hier in het gras. Maar de smalle weegbree, ja, dat is een heel goed kruid bij allerlei verwondingen. Hè? Als je kijkt naar de signatuur van de smalle weegbree, dit is het blad. En die lijkt een beetje, als je heel veel fantasie hebt, op een mes of op een dolk. Hè? Het heeft een scherpe punt. En alles dus wat met verwondingen te maken heeft. Een snee of een steek of een steek van een insect. Kun je dus met smalle weegbree behandelen. En het mooie ervan is dat je ook een hele leuke natuurlijke pleister ervan kan maken. Dus dan moet je hem een klein beetje kneuzen, dat het vocht vrijkomt. Ik doe dat altijd zo een beetje provisorisch. En dan maak ik een gaatje in. En dan bind je hem dus om je vinger heen. Doe je het steeltje er doorheen. En dan heb je een natuurlijke pleister. Ik sta hier bij de wilde roos. Ja, om eerlijk te zijn weet ik niet of het de rimpelroos of de hondsroos is. Je hebt verschillende soorten. Maar wat ik wel weet is dat deze blaadjes heel erg lekker ruiken. En op het moment dat ze er bijna afvallen, zoals hier, dan kan je ze pakken. En wat ik dan doe, ik doe ze dan onder in een kan en dan giet ik daar koud water op. En dan door de kracht van het water, dan gaan de poriën van de rozenblaadjes gaan open. En dan komt de smaak vrij. Dan laat je die kan met water een paar uur in de zon staan voor het raam. En dan gaat je water echt heerlijk naar roos smaken. Dus je hebt je eigen gemaakte rozenwater. En waarom is het zo belangrijk dat je alleen de losse blaadjes pakt? Langzamerhand verandert dit in een bottel, in de rozenbottel. Dat is natuurlijk voedsel voor heel veel vogels, maar van rozenbottels kun je ook jam maken. En het is leuk om te weten dat die zoveel vitamine C bevatten, dat na de oorlog het eigenlijk werd aangeraden, omdat er toen heel veel voedseltekorten waren. En er vooral kinderen heel veel vitamine en mineralen tekort hadden. Toen is eigenlijk ook roos visé ontstaan. Roos van de roos, maar visé is van vitamine C. Omdat het zoveel vitamine C bevat. Je kunt er ook jam van maken. En eigenlijk heel erg gezond. Dus als jij die rozen er helemaal af zou plukken, dan heb je geen rozenbottels. Dit is de willig, de voorloper van het aspirintje. Er zit er namelijk salicylzuur in en salicylzuur heeft een pijnstillende werking. Dus als je denkt van ik loop in de natuur en ineens als je bijvoorbeeld richting de zonnesteek gaat en je hebt enorme pijn in je hoofd, dan pluk je een takje van de willig en gaat erop kauwen en dan helpt dat om de pijn te stillen. Ook wordt het vaak ingezet bij reumatische klachten, omdat het helpt de doorstroming in het lichaam te bevorderen, waardoor afvalstoffen afgevoerd kunnen worden via de nieren. De wilg is ook een boom die behoorlijk helpt bij emotionele stukjes. En als je denkt van ik ben eigenlijk heel erg verdrietig, maar ik kan niet zo goed huilen, dat je iets ergs hebt meegemaakt en het kropt zich op en het wil er niet uit. Dan is het wel eens handig om tegen de wilg aan te gaan zitten. Neem je gewoon een kussentje mee, gaat even een half uurtje er tegenaan zitten en waarschijnlijk voel je dan gelijk de doorstroming, de tranen stromen. Dus zou ik eens aanraden om dat te gaan doen. Ik sta hier bij de vlierstruik. De vlierstruik is een veel voorkomende struik. In mei begint hij heerlijk te geuren. Dan staat hij in bloei. En die bloesems die bevatten heel veel geneeskrachtige stofjes. Er wordt eigenlijk al duizenden jaren gebruik van gemaakt. In hele oude boeken kan je er al informatie over vinden. Vroeger noemden ze deze struik de apotheek, omdat het zo'n veelzijdige werking heeft. Ze gingen er toen vooral van uit dat als je een lichamelijke klacht had, dat het vooral veroorzaakt werd door vervuiling.
bevuiling van je lichaam. En dit is een hele reinigende struik. Je moet er veel meer door plassen. En het helpt bij de bestrijding van virussen, bacteriën, schimmels, parasieten, noem maar op. Nou, dit is het kleefkruid. En het kleefkruid, ja, dat heet niet voor niks kleefkruid, want je ziet dat hij kleeft. En vroeger toen ik altijd de avondvierdaagse liep, dan we kwamen kleefkruid tegen. Dan gingen mijn vriendjes en vriendinnetjes elkaar helemaal ondergooien. En op een gegeven moment liep je zo als zo'n mummie helemaal ingewikkeld in het kleefkruid rond. Maar ja, qua geneeskracht wisten we daar toen natuurlijk niet zoveel van. Maar ja, als je naar de signatuur kijkt, en de signatuur betekent eigenlijk wat vertelt het uiterlijk van een plant ons, dan zie je dus dat hij aangeeft dat hij alles in je lichaam eigenlijk vastpakt en probeert af te voeren. En dan voornamelijk via de nieren, want als je dus hier veel thee van drinkt, moet je enorm veel plassen. Dus hij pakt eigenlijk alle afvalstofjes die er niet in je lichaam thuis horen. En die neemt hij dus mee, of via de ontlasting of via de urine. Waar die vroeger voor gebruikt werd bij de boeren, die pakten dan zo'n hele handvol met kleefkruid. En dan goten ze daar de melk die ze net hadden gemolken, zo ouderwets natuurlijk, goten ze er doorheen. En alle haartjes en viezigheidjes en zo die erin gekomen waren, die bleven dan aan het kleefkruid hangen. En onderwijl dan werd dus die melk gezuiverd. Dus het is eigenlijk een heel zuiverend kruid. Hij maakt het lichaam schoon. Veel vitamines, vooral mineralen ook zitten erin. Die dan helpen om het bloed weer schoon te maken, of aan te vullen. Dus alles wat hij afgevoerd heeft aan viezigheid vult hij weer op met mooie gezonde stofjes. Bij duizendblad. En duizendblad kun je herkennen aan het blad. Dat lijken net alsof het duizenden piepkleine blaadjes zijn. Maar dat niet alleen. Duizendblad werd zo genoemd omdat het ook bij 1001 kleine lichaamskwaaltjes gebruikt werd vroeger. En vooral om zijn wondhelende eigenschappen. Bij een wond kun je het blad eigenlijk opkouwen en dan opproppen. En dan waar je een wond hebt, kun je hem erop houden. Het zal bloed stelpen. Nou, hier zie je de braam. En de braam is een lastigerd omdat hij enorm kan woekeren. Dus als je hem eenmaal in je tuin hebt, dan moet je hem zo snoeien en doen dat je hem wel onder controle moet houden. Want anders wordt hij net als hier enorm groot. En aan de ene kant is het natuurlijk hartstikke mooi dat je dan in het najaar lekkere braampjes hebt om te eten. En ook medicinaal is hier ontzettend goed om in te zetten. Want het is er eentje die, als je op vakantie gaat, die je echt wil hebben. Want ja, vaak hebben mensen die niet zo heel erg gewend zijn aan buitenlands eten. Of dat de hygiëne niet zo heel erg denderend is in zo'n ander land. Last van de reisdiarree. En daar helpt braam ontzettend goed tegen. Dus als je dan een flesje tinctuur of je doet bijvoorbeeld een zakje met gedroogd kruid meenemen om thee ervan te kunnen zetten, dan ben je binnen no time van je diarree af. Ja, een kruid is meer dan een optelsom van inhoudstoffen. Want wat je zult merken als je kruiden gaat gebruiken, dat het soms ook iets doet met je geest. Neem een heel simpel voorbeeld als je verkouden bent. Dat kan door een virus komen, maar dat kan ook komen omdat jij niet lekker in je vel zit. En waarom zit jij niet lekker in je vel? Misschien durf je wel niet te zeggen wat je werkelijk vindt. Dus eigenlijk ontbreekt het je aan moed en dan komt die verkoudheid. Dan kan je daar middeltjes voor innemen, maar eigenlijk zou die knop in je hoofd moeten. En dat is zo mooi aan bijvoorbeeld het kruid tijm. Tijm betekent moed. In het Latijn, dacht ik in het Latijn. Dat betekent moed. Dus als jij tijm inneemt, dan helpt het jou bij een virus en een bacterie overwinnen tegen je verkoudheid. Maar het helpt ook die moed in je hoofd te versterken. Waardoor jij misschien wel tegen anderen durft te zeggen wat je niet leuk vindt. Of misschien heb je de moed om een ander pad in je leven in te slaan.
En dat vind ik zelf zo mooi aan kruiden, dat het veel meer is als alleen wat inhoudstoffen bij elkaar. En de brandnetel is natuurlijk heel erg bekend. Niet heel geliefd kruid. Omdat als je in de natuur loopt en je loopt er dan vlak langs, dan word je vaak geprikt. Meestal zie je dan aan de onderkant dat je niet geprikt wordt. Maar aan de bovenkant, daar zitten wel de prikharen. Vooral bij de grote brandnetel is dat wel het geval. Daar is 50% van de bladeren, of de stekels zijn brandharen. Maar als je gewoon heel lief aan de onderkant streelt, dan gebeurt er niks. Maar aan de bovenkant, dan pakt hij je volop. En dus die brandnetel die zegt eigenlijk, als je naar de signatuur kijkt, van ik ben een prikkelend kruid. En ja, dat is ook wat hij doet in het lichaam, vooral op de darmen. Als je denkt van ik zit vaak verstopt, dan kun je ze aan de thee van de brandnetel, en die helpt dan om je darmen een beetje schoon te spoelen. En het kan dus zelfs zijn dat je dan een dagje in het huis moet blijven. Als je dan veel van die thee drinkt, want dan blijf je aan het lopen eigenlijk. Nou, ik sta hier bij de smeerwortel. En smeerwortel, de naam smeerwortel, betekent eigenlijk samengroeien. Vroeger zeiden ze dat deze plant zo makkelijk kon helpen met het samengroeien van botbreuken, van wonden en dergelijke. Dat ze daar de plant naar vernoemd hebben. Wat ik zelf wel doe met de smeerwortel, ik ga wel eens door mijn enkel, helaas. Maar dat krijg je als je in het wild vaak loopt op niet goede schoenen, zeg maar. Dan verzwik je je enkel wel eens. En wat ik dan doe is een paar van deze bladeren. Die kook ik net als spinazie. Ik scheur ze in stukjes met een beetje water. En op het moment dat het zacht is, haal ik mijn staafmixer er doorheen. En dan doe ik er wat bloem, wat meel zeg maar doorheen. En dan maak ik een papje. En dat doe ik dan op mijn pijnlijke enkel. En dat zet ik vast. En dan voel je echt binnen no time dat die pijn er uittrekt. Eigenlijk is de wortel het meest geneeskrachtig. Maar de wortel, om eerlijk te zijn, wij hebben hier kleigrond. En voordat je die wortel schoongemaakt hebt, dan moet je hem wel 10 keer in een emmer water gehouden hebben. En op zich werkt het blad ook wel geneeskrachtig. Maar als je echt heel veel pijn hebt, dan zal je waarschijnlijk toch die wortel moeten opgraven.